Sonic City. Ze kunnen elkaar niet luchten en als het niet hoeft, komen ze niet in elkaars stad. De een vindt de ander arrogant en over de ander zeggen ze, dit zijn kakkelekken man. Ik heb het over de eeuwenoude strijd tussen 010 en 020. Maar waar komt die beef nou eigenlijk vandaan? Geen flauw idee, ik begrijp dat niet. Historie, ja. Historie. Dat is echt voornamelijk haat en uit, Ajax, Feyenoord. Ben jij een exit? Tuurlijk. Heeft het echt alleen maar met voetbal te maken of is het gewoon echt de grootste? Ik denk dat het diep wil liggen. Ja? Ik denk dat het gewoon stadconcurrentie is of zo. Van wij zijn beter, wij zijn beter. Nou, dat hebben we volgens mij in meerdere steden met Amsterdam. Dat klopt, dat klopt. Den Haag is, ligt ook niet echt lekker met Amsterdam. Ik vind Amsterdam leuker. Ja? Ja, waarom? Eerlijk gezegd word ik al depressief als ik Rotterdam binnenkom. Ja. Maar dat heeft meer te maken met bouwstijl en dergelijke. Ja. En ja, de mensen zijn wat anders. Ja. Wat schrijf nou eens in Amsterdam? Gewoon jouw beeld als bij een Amsterdam. Ik vind het ASO's. Ik vind hun een beetje asociaal. En die accent vind ik ook lelijk. Maar die van hun klopt al helemaal niet. Wij in Amsterdam spreken gewoon Nederlands en dat is het ook. Amsterdamse arrogantie ook gewoon lijfie. Rotterdammers zijn gezellig en Rotterdammers zijn eerlijk. En dat kan je van Amsterdam niet zeggen. Rotterdammers zijn wat harder, directer. Dat zeggen ze juist over Amsterdammers. Ja, Amsterdammers zijn directer in de manier van communiceren. Maar Rotterdammers zijn wat groffer, wat onaardiger. Die nul twitterers? Niks. Helemaal niks? Ja, helemaal niks. Jammer dat de Amsterdammers wonen. Amsterdam dit, ik haat Amsterdam. Maar stiekem houden ze toch wel van Amsterdam. En ik vind ze een beetje... Ja, hoe ga ik dat zeggen? Weet je wel? Ga je dat netjes zeggen? Ja. Amsterdammers zijn arrogant. Het is wel stoer dat de Amsterdammers gewoon eerlijk zijn en dat toegeven. Nee, ja, ik geef het toe. Ik vind hun meer arrogant dan wij Amsterdammers. Alles wat daar buiten vandaan komt, Amsterdam, dat is niet oké. Okay. Klopt dat? Nee, natuurlijk niet. Nee? Nee, wij zijn het aardigste volk dat er is. Niet mee eens. Oké, okay, waarom? Ik niet mee eens. Waarom niet? Dat de Rotterdammers gewoon beter zijn. Even kijken. Nee. Toch maar niet. Die gekke woorden. Vrouwen zijn ook echt met mannen en... Dat is er als ze dat niet zijn. Nee. Dames van Rotterdam zijn veel aantrekkelijker dan die van Amsterdam. Dat is gewoon een feit. Wat is jouw antwoord daarop? Bedankt. Echt fijn dat je dat zegt. Het kan wel kloppen. Weet je, Amsterdamse meiden die zien er tegenwoordig een beetje too much uit. Echt een hele plamuur. Okay. En ja, Rotterdamse meiden die zijn wat natuurlijker. Ja. Dat zeker. Ik denk dat het bullshit is, want het is gewoon verspreid over heel Nederland. Heb je mooie vrouwen. Amsterdam, Rotterdam, Zwolle, Gelderland, weet ik veel, maakt niet uit. De vrouwen, zijn die mooi daar in Rotterdam? Dat weet ik niet. Heb ik geen verstand van. Heb ik echt geen verstand van. De Amsterdamse mannen, zijn die mooier dan de Rotterdamse mannen of valt dat ook weer mee? Ja, hangt er vanaf eigenlijk. Zo gaat de Amsterdamse ons wel uitlachen. Wow. Hey, goed, fijne dag verder, man. Maar hier in Amsterdam zijn ze toch wel wat modieuzer. Zou je met de Rotterdammer thuis kunnen komen?